Tiel aan tafel, aandacht voor het Betuwe Toneel. Welkom, mensen van het Betuwe Toneel, Jannie van D en Peter Kouwenberg. Er gaat heel snel een voorstelling in het Agnietenhof plaatsvinden. Ja. En daar gaan jullie over vertellen. Wat gaat daar gebeuren? Nou, wij hebben een voorstelling van Het Verrassinkje. Het Verrassinkje. In de Agnietenhof, ja. En dat gaat over een man op leeftijd die af en toe eens een keer buiten de deur snoept en zijn verrassingje komt bij hem in huis terecht. Oké, nou dat belooft wat. Maar dat Betuwe Toneel, Jannie, waar komt dat vandaan? Nou, dat komt oorspronkelijk van de jamfabriek De Betuwe, van Flipje. En mij werd op een gegeven moment gevraagd, ik zat in de personeelsvereniging ook, en toen werd er gevraagd, wil je lid worden van het Betuwe Toneel? Ik zeg, ja, alleen als ik er zelf mag spelen. Dus ik ben al vanaf 67 ben ik al actief lid van het Betuwe Toneel. 1967. Ja. Zo lang bestaat het dus ook. Het bestaat al langer. Het bestaat nog langer. We bestaan nu, ik meen, 70 jaar. Vanaf 1945, dus we bestaan dit jaar 70 jaar. Uniek? Zeker, ja. Oh, en alle mensen die daar ooit begonnen, die komen daar vandaan? Het is in oorsprong was het dus inderdaad personeel van de Betuwe, wat altijd bij het Betuwe Toneel speelde. Maar voor lieverlee is dat vervaagd. En ja, natuurlijk is de Betuwe op een gegeven moment dat is hero geworden. Dus toen ging het personeel ook daarheen. Maar ik ben nog steeds actief betrokken gebleven bij het Betuwe Toneel. Dus ik ben eigenlijk de enige nog oud werknemer die dus nog steeds actief is bij het Betuwe Toneel. Geweldig. En Peter, hoe lang zit jij er al bij? Ik zit er ongeveer 20 jaar bij. Oké. Ik ben wel opgegroeid naast de jamfabriek, dus ik heb daar wel een band mee. Ja, dat moet wel. Dat moet wel. Ja. Aankomende zaterdag, 21 november, de dag van de intocht van Sinterklaas, is het de bedoeling natuurlijk dat de Agnietenhof helemaal vol komt te zitten. Het is wel. Als dat zou kunnen, ja. Ja, ja. En een voorstelling, het verrassinkje. Wat moet ik me erbij voorstellen? Een kluchtse blijspel? Blijspel. Ja. En met hoeveel mensen gaan jullie deze voorstelling brengen? We hebben 9 spelers. En daarnaast hebben we nog 2 souffleuses, een regisseur, een man die de spullen doet achter de coulisses. Oké, nog een hele club. Een hele club, maar ja, je hebt wat mensen nodig om de boel op poten te krijgen. En nu heb ik begrepen dat jullie een try-out hebben gehad. Ja. En waar was dat en voor wie was dat en hoe ging dat? Het was bij de Zonnebloem en toen heb ik gespeeld in Zoelen in het dorpshuis. En dat was ook ontzettend goed is dat ontvangen. Ja. Heel gezellig altijd om te doen voor die mensen. Ja. En heel fijn voor ons om een try-out te kunnen spelen. Ja. Ja, en dan kun je ook anticiperen, dan kun je zien hoe het voelt, hoe het gaat. Ja. En nou, dat is met luid applaus ontvangen. Ja, er zaten 110 mensen van de Zonnebloem in de zaal. Dus, zo, geweldig. Eigenlijk zou je dat veel vaker moeten doen, hè? Als je zo lang... Want hoe lang repeteren jullie? Nou, we beginnen in augustus te repeteren en dan is het nou zo'n 3,5 maand. Ja, we zouden wel willen, maar ja, dat financieel is natuurlijk niet haalbaar om ergens anders te spelen. Ja, maar ik vind Agnietenhof ook wel een prachtige plek natuurlijk. Is het ook een prachtige zeker, plek. Ja. Vroeger speelden we altijd nog in het kader van Unilever, speelde je op de diverse locaties van betrokken bedrijven, die zoals Flipje en andere Unilever bedrijven, ging je dan ook het land in. Maar dat is ook met het verdwijnen van Flipje is dat ook voorbij gegaan. Dus dat je echt het land inging. Maar toen werd het ook gesponsord door Unilever. Ja. En dat hebben we nu ook niet meer. We moeten nu onze eigen sponsoren bij elkaar zoeken. Dus, ja, maar jullie mogen nog wel Flipje in jullie logo hebben. Ja, ja, ja. Daar hebben we officiële documenten van. Ja. Dat wij mogen gebruiken als zijnde het Betuwe Toneel. Ja, nou geweldig. Een club die zo lang bestaat. Ja. Bijna 70 jaar. Dit jaar wordt het 70 jaar. Ja. Nou, komende zaterdag. Het verrassinkje in de Agnietenhof. 21 november. Ja. Mensen kunnen komt trekken. Allen. Komt allen. Ja, 16 precies. Euro, gezellige lachavond en daarna nog muziek met 3 for you. Kijk, tot 1 uur toe. Gezellige dus de beentjes kunnen nog van de vloer de ook. De beentjes kunnen nog van de vloer. Oké, nou hartstikke mooi. Mag ik jullie danken voor dit gesprek en ontzettend veel succes voor komende zaterdag. Oké, graag gedaan. Graag gedaan.